Hey, dat is ik, het zijn wij. En wij zijn onderweg naar... Plotseland. We hebben net op de radio gehoord dat er gisteren mensen geëvacueerd zijn. Dus heeft mama er volle zin in om te gaan. Hé mama. Wat zijn jullie aan het doen? Aan het schrijven bij Blend. Wat is dat? Basen. Basen. Oké. Juist? Nee, sorry. Ik heb jullie bespaard van het gezag in de auto van een uur lang in de file gestaan voor hier binnen te geraken. Dat is mijn kerstcadeau voor jullie, geen gezag. Ik doe niet mijn auto beste. Ik doe niet mijn auto beste. Dank u. Ah ja, Hert Fruls, moest je toevallig kijken, het zal wel niet, het beter ding te doen. Wij zeggen Plotseland gewoon omdat mijn broer dat vroeger altijd zei. Dus no offense naar Plopsaland. We love you. Maar we zijn er. En Elf zal sowieso toe zijn. Dus mama heeft alweer spijt dat ze gekomen is. Is het waar, mama? Ze heeft mooie roze handschoenen aan. Zo gaat het er dus aan toe. Zo komen al die geniale kiekjes. En... heb je al een caption in je hoofd? Is het met de gsm of met het eten? Ga je wel weten waarom dat Hert Fruls miljonair is? Hier, 6 euro voor een saucis. Kan toch niet? Ah ja, maar het is mijn drankje, maar alsnog, het is veel. Het is te veel. Kan een klein hongerke? 30 euro, hé mens. 30 euro in de panos. Met dan nog niet allemaal drinken. En met er nog niet allemaal het drinken. Hert Fruls, je zit schandalig moed. Wat vind je ervan? Dat je niet veel frieten gaat eten vandaag. Ik ga niet veel friet eten vandaag. Ik ga beginnen met een worstenbroodje. En de saus ligt ernaast. Normaal doen ze dat op het worstenbroodje. Jullie moeten allemaal kijken naar een stout kindje. Ze zit hier al een uur te kwelen op haar broodje. Dat kost 30 euro, hè meid. Zet staat al op de been. En dat is hier een brave jongen die heel zijn broodje heeft opgegeten. Proficiat. Hallo mensen en heren. Mensen en heren, dank Ja, u. eigenlijk mensen en vrouwtje. Vrouwtje. Oh, dat ziet er heel lekker uit. Ja, ho, gaan we gaan eten. Smakelijk. Mijn zus is heel stout. Dada. De kerstboom moet erbij van mama. Laat ik eens scoren. Doe maar eens. Manu. Lola. Het is wit. Alle kousen. Voor jou. Mama. Poes? Mama. Ja. Wat is dat? 7 poesen zien. Och, arme. Hier zit Goeloe Goeloe Goeloe. Het hem weggejaagd. Hé joh, met je geroep. Hey, Kies. Plopsaland, als ze dat ziet, hang een camera bij de kalkoen. Maak een compilatie van al de mensen die kalkoen gaan doen. Ik zweer het, het views hebben, dat gaat kapot grappig zijn. Mama stoort daar aan het haatje in de bibs van bij. Ja, dat is al ik gezegd. Dat heb hij gezegd, hè? Nee, kijk naar het poephaatje. Ella. Hallo. Hey, Kien. Beledigt hem een keer niet, straks ga je een vis maken. Hey, kalkoenetje. Hey, Kien. Dat is geen kie, dommerik. Wat ga je doen? Behind the scenes van de smeermom. Ah, ze is gewoon een konijnen. Dat is pas Kien. Hey, Kien. Mama. Hey. Wow. Blablabla. Niks gebeurd. Er zal gewoon en niks gebeurd in je hoofd. Ja. Oh, wat een spektakel. En voor de vegans, wat een avocado-takel. Mok ik de courier? Een echte viking. Maar hij heeft wel een beetje te veel foundation aan. Ze kijkt naar het verschil van uw borstkas en uw hoofd. Wat? De roetsbaan zijn niet open. De viking is niet open. En de splash is wel open. Zo. Wat een onnozelaar kruipt er in zo'n weer op de... Wat is het? Ze zijn echt super dom, hè. En de mensen weten nu niet als het zo koud is. Dank u voor uw inbreng. Wie gaat er mee op de schommelboot? Hier. Echte dommeretten. Echte dommeretten. Wie gaat er nu op de splash in zo'n koud weer? Oké, ik ga zo filmen, want eigenlijk mag ik hier echt niet op filmen, oké? Mega Mindy en Mega Toby. Dat zijn wij. Oh. Ja, Zing een keer een liedje. Mega Toby staat paraat en ze vliegen in het kontje. Ja, maar door. Mama! Hij hoort wat Alona zei, dus die jaar hebben toch gefilmd. Amai, een dino splash. Maar dat is de zazen toe, dan ze met je gewoon rondom vernieuwen, dat is al. Toch, Dat is weer hier, hè. Dat is niet vernieuwd. Dat is niet normaal. Wat dan?
Dat bien fait. Het is nu 1:30 en we hebben letterlijk nog niks gedaan behalve de boot. Dus mama komt nu met het geweldige idee om naar Mayaland te gaan. Wat dat iedereen gaat doen. Dat is hij die soepenweld. Mama, uw kerstkaartje staat daar te wachten op u. Mama wil al heel de dag een kerstkaartje maken. Ook al is kerstmis al weer lang gepasseerd. En staan hier nu wel sneeuwpotten met plopmutsen en een boembamuts zeker. Goh. Ja, ik zeg het juist, bent aan het uitleggen. Oh ja. Dat moest toch ook kunst zo beter zijn? Kan je het zelf beter doen dan? Stop, maat. Kun je nog een Fortnite dansje? Kun je nog een ander Fortnite dansje? Kun je de drip? Ja. Mama, het is wel de bedoeling dat je lief doet. Ja! Moet ik een keer een skep? She's done, man. She's totally done. Ik ga Peter niet. Mama, dat weer vallen. 6 euro voor een soepje. Het zit maar 4 bollen in. 4 euro voor water. En we zitten hier te zuppen. We hebben zeker al voor 20 euro water gedronken. Kijk. Wat? Hé, est-ce que t'es pas les pirates ou quoi? Hartje Bruls, moest je nog altijd aan het kijken zijn. Mijn mama heeft net gezegd, als alle attracties van uw park gesloten zijn, doe dat gewoon niet open. Ik heb je ook zin om te praten met jou, bro. Nu is de aandacht officieel uitverkocht, dus gaan we weg. Wauw, dat is de drip van 2019. He literally dripped off the rock. Mijn leuke broer en zus zijn zo grappig, kunnen zo goed dansen. En slecht springen. En slecht springen. Mensen horen mij niet, maar we zijn nu op een treintje. We gaan een mooie tour doen in Plopsaland. We zijn juist bij de motor. We gebruiken winterserum van Vitri. Wauw, een kerstboom. Maar een kerstboom naar onze mond. Hier heb je de ding die ervoor zorgen dat je afgeschoten wordt met de Anubis. Ik ga dat een keer uitleggen. Dat is met magneten. En er zit een magneet in het bakje. En er zitten magneten daarop. En dat zijn zo tegenpolen, die magneet. Dus als dat karken rijdt, dan zit die magneet tegen elkaar en ga je rap vooruit. Technologie! Maar wat zit uit? Ik heb toch gelijk? Heb ik gelijk? Ja. We staan stil, want we hebben perfecte uren gekozen. Het is net parade, dus gaat de trein 10 minuten stilstaan. We kunnen ook uitstappen, maar we zijn de parade kotsbeu, dus we verkiezen echt gewoon voor in dat skeertreintje te blijven. Papaatje zit daar helemaal alleen. Oh, maar hij zei de lieve meisje, zo in zit met uw vader. Niemand zwaaiweren en wel, ik hoop dat je er allemaal op de wc komt zitten wanneer dat met de nacht is op oudejaarsavond. Met lopende diarree van 3 uur. Hop. Alles is nu super leuk verlicht. De lucht is mooi blauw. Zeg een keer, tot nu toe in een dag. Mama heeft gezegd dat ze het abonnement niet meer gaat verlengen. Je mag een keer met wat nieuws komen. Ja, Hert. We mogen uw water verproperen. We mogen je water verpropen. We hebben met nieuwe dingen afkomen. Je mag die plopjes dan ook een keer wakker maken in dat bos. En de avond is niet open. Wel, ik heb dat al gezegd. Naar al de kaasboom, heel een dag. Mensen die betalen vandaag. Ja, dat vind ik eigenlijk ook wel. En hoe diep in de reet? Ver genoeg. Dus ja, dat was een zelfverzekerde smeermama met een uitgebreide mening. Ik heb meer wel. Passie dat moment, die gastjes moeten dan een hele dag staan. Maar ze kregen betaald. En luisteren naar de zorgende klanten. Van, is Dat dat is nu waar. nog niet open? Ja, dat snap ik. Maar hij is het wel een van die mensen. Ik zou het skitten. Zijn hier genoeg wc's? Hij moet skitten, moet je gaan skitten. Oh boy, heeft lelijke manier gezegd. We zitten nu in de auto en zoals je ziet, de belichting wordt steeds slechter. Maar ik wil gewoon melden, we hebben 4 peertjes. Allee, iedereen heeft peertjes gekregen, maar ik heb 4 peertjes gekregen. Dus shout-out naar Bellorta voor het uitdelen van peertjes door mooie kerstvrouwtjes. Dus ja, ik ga het afsluiten van eigenlijk iets heel interessants. Buiten frieten eten gaan we waarschijnlijk niet meer doen. En ik denk niet dat jullie mee frieten willen zien eten. Oh trouwens, ik heb al op mijn Instagram al video's gezet waar ik eet op muziek. En dat heeft heel veel positieve reacties gekregen. Willen jullie
dat ik een video maak waar ik eet en dat klinkt zo random, laat het mij zeker weten. Ik wil het met plezier doen, want eigenlijk moet ik gewoon eten. Dus dat is heel easy voor mij. En ik wil dat zeker doen voor jullie en mijn perlen ver op de grond. Dus bij deze bedankt voor het kijken. Als je het uitgekeken hebt tot hier, heel veel respect. Maar ik heb heel lieve kijkers tegengekomen in Plopsaland die ik zeker wil bedanken voor hun enthousiasme. Dus als jullie kijken, dankjewel. En mijn broer wil ook nog iets zeggen. Zeg gewoon ja, maar ze eet een beetje raar. Ja. Wie? En dus dat was het. Stalt mij op de linkjes hieronder, niet te veel. Dat was dan tot ik er weer zie, met of zonder groenboter, lelijke kerstboom, attracties die gesloten zijn en... Mag ik nog iets zeggen? Wat nog mama? Snorringskief. Door van de kerst van een wokskief. Allee. Mag ik nog iets zeggen? Ja. Deb. Oké, doei!